televidente bombini autorizzazione di time out. Avere time out por un gran norte junto con nos. Un representante de CrossFit, um dos top representantes, se não é top representante de CrossFit aqui na Rua. Nós se referindo a Veronique Athens, com quem nós vamos conversar hoje, que recentemente teve uma tremenda apresentação aí na Bogotá. Nós vamos time out cortiga, assim que nós vamos back, nós estamos conversando com Veronique. Conosco junto com Veronique Athens, de CrossFit. Veronique, goedemiddag. Goedemiddag. Hi, vertel ons, hoe was het in Bogotá geweest, joh? Heel uitdagend. Het is altijd een hele uitdagende event of competitie. 4 dagen lang, normaal is het 3 dagen lang. Heeft natuurlijk ook te maken met hoogteverschillen, omdat Bogotá natuurlijk vrij hoog ligt vergeleken met Aruba. En heel veel workouts gedurende de 4 dagen, maar heel erg leuk. Was de competitie strak? In die zin strak? Ja, je mede crossfitters. Ja, de workouts, of ja, de andere deelnemsters waren heel sterk. Goede mensen of goede atleten van over heel de wereld. Mexico, Argentinië, Brazilië, Colombia, Venezuela. Dus heel uitdagend met de verschillende atleten bij elkaar. Maar wel allemaal dezelfde leeftijdscategorie, dus dat is wel heel erg fijn. Wat was volgens jou uniek in Bogotá? Uniek. Voor mij was het heel uniek dat we zijn binnen begonnen in een zwembad. Dus dat was echt heel erg leuk, heel uitdagend ook. Daarna zijn we heel veel buiten geweest ook, met verschillende objecten dat we ook moesten doen. Oefeningen die ik nog nooit in events heb moeten doen. En daarnaast ook hele uitdagende finale. Dus overal ja, heel goed georganiseerd ook. Echt een hele mooie, ik denk een van de mooiste en de grootste competities van Colombia. Wauw, nice. Kijk, CrossFit die vergt veel van een atleet. Wat vergt bij jou CrossFit het meest? Voor mij de weightlifting. Ik ben niet zo sterke weightlifter. Dus dat vergt voor mij wel wat oefening. Dus ik moet daar heel erg op trainen. Maar dat heeft gewoon tijd nodig. En daarnaast, ja, het is gewoon overal. Je moet, op alle vlakken moet je eigenlijk je blijven ontwikkelen. Op rengebied, op gymnastics, op conditioneel vlak, weightlifting. Dus ja, het is heel divers. Wat is jouw core? Wat is jouw beste? Hey, hier ben ik heer en meester. Mij kun je het beste zetten aan een lange uitdagende workout met veel verschillende oefeningen. Waar je heel veel longcapaciteit voor nodig hebt. En ja, waar ik heel graag
ik hou het heel erg van om te blijven gaan. Dus dat is voor mij lichtgewicht, veel oefeningen. En ik ga ervoor. Je gaat nu naar Nederland. Vertel ons iets Ja, over het evenement daar in Nederland. ik heb me gekwalificeerd voor een event in Nederland dat 2 jaar geleden is gestopt. Dus dat was de laatste keer in Amsterdam. Elk jaar doen ze het in een andere stad in Nederland. Dus ik ben een keer naar Apeldoorn geweest, een keer naar Amsterdam. En nu dit keer is het in Eindhoven. Het gaat plaatsvinden in een van de nieuwere sportcentra daar. 3 dagen lang. En dan beginnen we vrijdag moet ik 1 workout doen met zwemmen. En dan zaterdag en zondag hebben we nog 5 andere workouts die we moeten doen. Zijn de Europese atleten sterker of beter dan de atleten hier van Zuid-Amerika, Midden- en Zuid-Amerika? Beter in die zin, er is meer competitie, zal ik het zo zeggen. We hebben in mijn categorie, ik zit in de Masters Mujeres, Masters Vrouwen, dus dat is een bepaalde leeftijdscategorie, ik zit nu in de 40 tot 44. En in Europa heb je veel meer vrouwen in die categorie. Heel vaak ga ik naar competities in Colombia en dan zijn het er maar 5, 6. Soms gaat de categorie niet door omdat ze onvoldoende deelnemsters hebben. Maar in Europa, als ik naar Europa ga, is er eigenlijk altijd wel dat je je echt moet kwalificeren en mogen de beste 12 of 14 maar door. Dus dat is wel het verschil met Zuid-Amerika. Televidente la classe web time out cortica si di che lo spieghiamo di Masco, Veronique Athens. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank per il nostro assunto con Veronique Athens. Veronique, kijk, wat kan er meer gedaan worden om CrossFit in Aruba groter te maken? Ik denk de promotie, want heel vaak als mensen CrossFit zien, dan denken ze heel vaak aan zware gewichten, veel blessures. Maar ja, CrossFit moet je gewoon heel langzaam opbouwen met gewoon echt de basis onder de knie krijgen, goede techniek, waardoor je langzaam steeds beter wordt. En ja, goede coaches helpen daarbij en die ondersteunen je daar ook bij. Wat wel leuk is om te benoemen is dat in oktober hier op Aruba een 3-daagse competitie is, Fitville. Dus ja, als mensen geïnteresseerd zijn en willen komen kijken om te zien wat CrossFit nu inhoudt, is dat misschien wel een leuke mogelijkheid. Hebben we genoeg plaatsen waar we kunnen trainen hier op Aruba? Ja, op Aruba hebben we op het moment 4 CrossFit boxen. Wauw. Ja, verdeeld een beetje van de kant van Balassi. Dan in Oranjestad zijn er 2 en dan hier in Palm Beach ook nog eentje. Dus voor een eiland is dat wel, vind ik dat een mooi aantal. Ja, het is veel, het is veel. Ja. Zeker weten, zeker weten. Kijk, wat is de volgende niveau voor jou in CrossFit? Nou, ik ben dus in Bogota geweest door deel te nemen in Bogota. Oh nee, een andere. Ik ben naar Medellin geweest in juli. Daar heb ik deelgenomen aan de Latam Masters Championship. En daar was ik eerste geworden en kon ik me kwalificeren voor Legends in Tempe, Arizona. En dat is de grootste CrossFit competitie van Amerika voor Masters, voor mijn categorie. En dat was wel een droom om daar te mogen deelnemen. En nu heb ik me daar dus voor gekwalificeerd. Dus daar ga ik in december naartoe. Dus dat is wel een van mijn grotere uitdagingen op dit moment. Voel je jezelf klaar voor dit grote evenement? Ik ga me testen in Nederland, hoe het gaat. En ja, het ligt ook altijd een beetje aan wat voor workouts er zijn. De ene keer liggen de workouts je heel goed. De andere keer moet je wat meer je best doen dan normaal. Of ja, als het voor mijn geval heel veel zware gewichten zijn, dan zal ik misschien iets minder presteren. Want ja, ik kan niet meer doen dan dat mijn lichaam zeg maar aangeeft op dit moment. Dus ja, het hangt heel. Ik moet ook naar mijn lichaam luisteren. En ik ben heel blij dat ik dat naast me neer kan leggen van ik accepteer mijn lichaam zoals het is.
En ik doe gewoon mijn best met wat ik kan. En ik moet heel blij zijn met alles wat ik op dit moment al kan. Dus ja. Hoe is de mentale voorbereiding voor jou? Heel veel mensen denken dat ik niet meer zenuwachtig ben na alle competities die ik al heb gedaan. Maar stiekem ben ik toch nog wel zenuwachtig hoor. Ik moet wel zeggen dat voordat de wedstrijd begint of voordat ik in een competitie ga, dat de zenuwen heb ik al wel beter onder controle. Ik ga er gewoon sterker in. Helemaal met workouts die mij goed liggen. Maar tuurlijk, ik heb echt nog wel in die zin van een beetje stress en een beetje dat ik gespannen ben. Ik eet niet zoveel op competities. Dus ja, in die zin dat merk ik nog wel steeds. Maar ja, ik blijf wel heel cool. Ik probeer ook altijd gewoon te genieten. Dat is mijn nummer 1 punt altijd, die ik altijd in mijn achterhoofd hou van je moet genieten. En natuurlijk super je best doen en kijken hoe ver je komt. Genieten in wat je doet, dat zit de sleutel van succes. Want als je iets doet en je geniet er niet van, vergeet het. Kijk, zou dat misschien een must zijn voor CrossFit-atleten? Ja, voor mij is het altijd geweest, elke sport die ik heb gedaan. Als het voor mij op een gegeven moment een moeten wordt, dan weet ik dat ik fout bezig ben. Ik moet plezier blijven houden in mijn sport. En natuurlijk wat ik ook heel erg leuk vind bij CrossFit is dat het echt een community sport is. Dus je doet het heel vaak met anderen en je kunt elkaar blijven motiveren en elkaar blijven helpen en supporten. En ja, dat houdt me echt wel heel goed om deze sport te blijven doen. En wat ik ook leuk vind door alle competities die ik nu heb gedaan, eigenlijk, ik probeer 1 keer in het jaar naar Nederland te gaan, of in ieder geval naar Europa. Om sowieso mijn familie te blijven zien, maar ook om daar in Europa binnen de atleten te blijven. En ja, zo op die manier ontmoet je ook weer heel veel atleten. En die worden ook weer vriendinnen van je. En ja, zo blijf je elkaar ook motiveren om de competities te doen en om CrossFit te blijven oefenen. Wow. Televidente, sa que tenemos campeón de CrossFit aqui na Roma no momento aqui. Veronique Athens, que também na Holanda de dia aqui, para competir em evento grande que tinha. Ela classifica a pessoa mais grande do mundo que estamos lá Denver no fim de ano. Nós vamos ter voor die dia seguro. Veronique, bedankt voor alles, joh. Doe je best. We zijn met jou. We zijn met jou, helemaal met jou, want je hebt grote dingen al behaald in CrossFit en hoop dat jij je allergrootste droom kan verwezenlijken in deze sport van CrossFit. Bedankt, Veronique.